Sven Kramer had geen spijt van zijn huddewudden richting KNSB-voorzitter Doekle Terpstra. Kramer neemde Terpstra jeder incompetent. De zwiere kritiek van Kramer wie de reden dat Terpstra ontslag genomen had. Joen is er in het kantoor van de KNSB in Utrecht een extra ledengeerkomste. Die gaat over de ontslagbrief van Doekle Terpstra. En verslagjouwer Andries Bakker is in Utrecht. Andries, dus geen excuses van Kramer en Terpstra? Nee, geen excuses. En daar is men hier bij het bondsbureau van KNSB wel teleurgesteld door. Want dat zou nog een lietse iepening betutten in het opstappen van Doekle Terpstra's voorzitter. Als Sven Kramer excuus aanbieden zou, dan hier er misschien maar 100% stiepen van de leden hier toch nog een gotje was dat Doekle Terpstra onbelogen was voorzitter. Maar Sven Kramer is dus 5 dagen nooit uitredend van zijn kritiek nog helder. En dit is dus wat er zei. Als mij iets op het hart ligt, dan probeer ik dat te ventileren. En misschien doe ik dat wel eens op een Sven manier. Maar dat ligt dichtst bij mij. En ik denk dat ik heel eerlijk en open ben geweest. En het is nu aan andere mensen om vooral de structuur te proberen te veranderen. En dat is denk ik waar het aan schort. En vooral gaand om de leden hier van de KNSB is ik nog een bestuursgeerkomste. Is Terpstra zelfs ik onwijzig daarbij, Andries? Jazeker, vlak voor 4 uur kwam Doekle Terpstra als eerste hier eigenlijk het bondsbureau van de KNSB binnenkomen. Hij woe geen commentaar aan, maar hij zal dus nou om de tafel met zijn medebestuursleden over de ontstiende situatie. En ik, Trijf Sint-Wurgers van de leden hier, waaronder Johannes de Vries van Grauw, zitten daar ik bij van wat moet er nou gebeuren. Nou, die bestuursgeerkomst is op dit stuit. Daarna om jelwachten begint de leden hier. En zaten we dat nou jet hebben, zal Doekle Terpstra dan alweer naar huis wezen. En zullen de leden hier beziekje om Terpstra toch op zijn post te houden? Dat weer vreed wel het lood toen het bekend was dat Doekle Terpstra zijn portefeuille ter beschikking stelde. Johannes de Vries van Grauw, dat Frieske leden hier dus, die hier bellen met een heel soort collega's. En toen weer eigenlijk nog unaniem zei dat mensen zijn van ja, Sven Kramer moet zijn excuses maar aanbieden. Doekle Terpstra die hebben correct vorige week waar ze het vertrouwen bij Joen om de KNSB op de rit te krijgen. Daar blowen we bij. Maar nooit Sven Kramer natuurlijk zei van ik blow bij mijn kritiek. Ja, dan is het misschien net zo logisch dat Doekle Terpstra nou weer omkomt. Ik al krijg je 100% het vertrouwen. Maar dat is natuurlijk wel een beetje de vraag van Joen. Wat dat nou krijgt de leden hier en wat gebeurt er met de rest van het bestuur? Nou, uit de kuier gongen jij ik wel dat de rest van het bestuur waarschijnlijk zitten blauwe zal, omdat ze van een KNSB in een Olympisch jaar geen stuurlist skipmaatje willen. En wat wordt Terpstra zelf stinkst? Nou, Terpstra zelf, die had natuurlijk in het verliezen als ik eens zei van ik moet misschien maar opstappen dat het staat er ook hier. Dan had er ouder een vreed die brief kunnen onder leden hier dat hij opstappen wil. Ja, hoe vaak kan je soks nou doen? Dus de verwachting is eigenlijk net, ik al krijg Doekle Terpstra 100% vertrouwen van de leden hier van de KNSB. Dan is het nog steeds waarschijnlijk zeker dat hij opstappen zal. Maar goed, dat hing er helemaal vanaf hoe die leden hier gaan zal. Had het bestuur nog een appel op hem doet. Maar goed, Sven Kramer bloot bij zijn kritiek. En dat weer de reden van Doekle Terpstra om op te stappen. Dus ik denk dat Antje besluit zal er wel een bestuur oerblouwen min Doekle Terpstra. En die zal dan de gene zaken afhandelen. Dank u wel, Andries Bakker.